Goed zo. Braaf. Kijk wat Bas hier voor mij gedesigned heeft. Lief, hè? Nou kan ik gewoon veilig doen met glitters. Ja, voor jullie heb ik ook een draadje. Dat is jammer. Goedemorgen. Het is een nieuwe dag. Zondag. Leuk dat jullie kijken naar deze video. Ja. Ja, zondag is het. We hebben even gewoon rustig aangedaan vanochtend. Want we zijn de afgelopen week super druk geweest. En we hebben jullie ook meegenomen elke dag. Nou, niet elke dag, maar... veel van de dag. Ja, dus jullie hebben dat wel kunnen zien. Dat we heel druk waren. Dus vandaag eventjes een dag die eigenlijk alsnog wel volgepland is. Maar wel met allemaal dingen die thuis. Iets minder haast hebben ook. Het is wat minder nood. En we gaan vandaag voor het eerst sinds 3 weken of zo weer rijden. Voor de sneeuw hebben we het laatst erop gezeten. Ja. Ja, dat is lang geleden. En na de sneeuw zijn we eigenlijk gelijk begonnen met grote projecten hier. Dus we hebben geen tijd gehad om ook nog te rijden. En in de bak konden we sowieso niet rijden. Nee. Verder gaan we dus een buitenrit maken, want de bak is net nog niet helemaal af. Ik denk dat we morgen weer in de bak kunnen, toch? Na morgen, ja, dinsdag. Na morgen. We hebben de GoPro voor onderweg. En de rest van de planning, dat gaan jullie vanzelf zien. Oké, we gaan eerst even de kasten open doen om te kijken of alle spullen er nog wel zijn. Er ligt hier zoveel troep en het is allemaal niet voor mij. Wat ben jij aan het doen? Even dekens verzamelen die straks allemaal naar de reiniging gaan. Ja, als ze deze dekens ook niet meer nodig hebben. Dan breng ik ze altijd allemaal naar de reiniging en dat doe ik altijd in het voorjaar en in het najaar, zeg maar. Dus dan ook de vliegdekens en die dingen laat ik ook altijd reinigen. Want als je ze dan opbergt voor een half jaar, vind ik het altijd gewoon fijn dat ze schoon zijn en verpakt. Ja. Kan er minder snel muizen in zitten en dan kun je gewoon weer helemaal verse, frisse deken opdoen. Prachtig. Als het weer zover is. Mijn wasmachine, ja ik weet niet, ik heb er niet graag in. Ook al heb ik wel een wasmachine speciaal in voor paardentroep. Nee, dat snap ik. Maar de dekjes was ik daar wel in, maar zo'n deken zou ik daar eigenlijk gewoon in stoppen. Nee, ik weet niet. Zoals jullie allemaal weten heb ik dus een keer mijn rug gebroken. Sinds toen vind ik veiligheid erg belangrijk. Heeft Sanne een hele mooie cap gekregen in een samenwerking, waardoor haar schedeltje beveiligd is. En rij ik altijd met een airbag vest. En toen heb ik vorig jaar, zeg maar, met deze beugels heb ik toen aangeschaft. Dit is trouwens geen sponsoring, dit is gewoon persoonlijk aangeschaft. Maar dat die open gaan en als je echt met je voet vast blijft hangen, zeg maar, dan breken ze helemaal open. En die kun je heel gemakkelijk van het zadel afhalen, want er zit hier gewoon een gleufje. En je kunt ze weer opsturen, toch? Als ze kapot zijn. Ja, als ze kapot zijn kun je ze terugsturen naar de fabriek. En ik dacht dus, of ik had deze zeg maar aan het dressuurzadel van City. Maar ja, waarom zou je nou eigenlijk maar op één paard veilig gaan zitten doen? Dus ik heb ze ook nu van Bas gekregen voor mijn verjaardag. Bedenk dat mijn verjaardag al bijna opnieuw is. Maar dit is dus van mijn verjaardag september 2020. Maar ze zijn nu eindelijk binnen. Na de corona heeft dat best wel lang geduurd. Omdat ze dus niet verzonden konden worden. Kijk wat Bas hier voor mij gedesigned heeft. Lief, hè? Nou kan ik gewoon veilig doen met glitters. En dan zijn Sanne's enkels ook veilig. Kunnen we samen veilig zijn? Ja. Ook als wij samen rijden, zeg maar, hebben we allebei veiligheidsbeugels. Maar we kunnen deze ook heel makkelijk wisselen van dressuurzadel en het springzadel. Of voor Yellow kunnen we deze er ook zo aanmaken. Dus dan hebben we elk paard dat we rijden, hebben we gewoon een paar beugels. Waar ja, met je ze er zo aan kan klippen. Dat is echt wel fijn, want dan kun je ze gewoon aan elk zadel even makkelijk eraan maken. Ja, je hebt de stijgbeugelriemen kun je laten hangen. En dan kun je deze er zo aanschuiven. Dus dat is echt vet makkelijk. Hoi jongens, wij zijn er klaar voor. Ik heb de GoPro op mijn hoofd, dus ik ben benieuwd. Ik weet nooit met dit ding hoe ik hem precies af moet stellen. Of die nou te ver naar onder is of te ver in de lucht. Maar ik heb even mijn oude cap op. Want daar die is van zwede, dus daar blijft hij lekker op plakken. En anders was het een beetje zonde om de nieuwe te beschadigen. En Iris is er ook. Hallo. Zijn we er klaar voor? Ja. Gaan we gewoon even rustig aandoen of niet? Ja, die paarden hebben lang niet gelopen. We hebben ook al eventjes er niet meer op gezeten. Dus we gaan gewoon met hoe het gaat. Ja. En eventjes ga ik jullie iets laten zien. Jullie weten allemaal dat City in verwachting is van een feuntje. En dat ze nog iets van 5 of 4,5 maand moet of zo. Ja. Maar ze is al best wel dik. En kijk, de singlestootjes. Die zitten nu echt zo kort. Dus ze is al best wel lekker... lekker aangekomen. Ja, juli, het is nu maart. Dus maart, april, mei, juni is nog 4 maanden moet ze. Alle veulentjes komen deze maand van iedereen. Ja.
Nee. Maar wij moesten ook 4 keer proberen, want we zijn wel begonnen dat ze nu een veulentje zou krijgen. Ja. Maar dat was gewoon niet. Yeah.
Oh, takken. Hoi jongens, we zijn weer terug. Ja, als jullie afvragen waarom ik lipstift op heb. Check ons TikTok account. Ja, ja, dat is wel echt leuk. Heftig. Een vaker doen. Wij hebben net even opgeruimd. En we gaan zo uitmesten, maar het is al best wel laat. Want we hebben iets langer buiten gereden dan we gepland hadden. Maar dat komt omdat we gewoon rustig aan hebben gedaan. En toen nog een extra stukje hebben meegepakt. En het was heel chill. Ja. En de zon scheen. En ze waren zo braaf. Ja. Ja, daarom gingen we ook nog even gewoon lekker een stukje stappen over de toeren. Over de toeren. Ja, we zijn bijna 2 uur weg geweest. Ja. Later, want we waren even afgeleid. Door puppies. Puppies. Die kwamen spelen met Guinness, soortgenootjes. Ja. En nee, die is dus niet gezinsuitbreiding. Maar? Nee, is van kennissen en Guinness en deze hond zijn gewoon goede vrienden. Dus één keer in zoveel tijd, dan kunnen ze even samen stoeien en spelen en door de tuin rennen. Lief. Ja. En wij zijn onderweg met. Hoi. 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 Ja, volgens mij hebben we er 3 of 4 drinkbakken staan. Maar ik dacht, ach, het is wel makkelijk om gewoon een paar daar op voorraad te hebben. Dan is het dan ook van nooit dat als ik een keer een dag wat later ben, dat we dan zonder water hebben gestaan. Dat gebeurt er niet zo heel snel, maar just in case. Dus die hebben we nog mee. En we hebben hooi dus. En een paar muesli'tjes. Maar ik denk dat ze volgens mij wel aardig wat gegeten hebben. Hallo! Wat een gezellig stalletje. Ja, toch? De resten zijn de best. Bambi! Doe deze een galopper. Een galopper, Bambi. Had jij hier nog halsjes van hun ook? Ja, volgens mij in de vloer en de... Hallo! Hi, Jenny. Jelly, jaloe. Oh, Pampino. Yellow, die gaat gewoon door. Yellow vreet er gewoon doorheen. Hallo. Nou. Jij doet dat altijd bij de lens, net als Peanut. Ja, voor jullie hebben we ook een draadje. Dat is jammer. Yellow staat daar. Sanisje zit daar. Zonnestraal. Ja, ben je aan het doen? Ik ben het niet voerenbordje aan het ducttapen, want die is er afgesloopt. Wil je het laten zien? Ja, hoe ik dat echt zo prachtig heb gerepareerd. Nee, even voor nu, want we hebben nog ergens een bordje, geloof ik. Ja, we hebben gewoon nog een nieuwe. Maar moeten we even opzoeken. Voor nu zit dit er weer aan. Schone stallen. Mijn arm. Hoi jongens, wij zijn klaar met vandaag. Steeds, ik heb haar. Ja. Het is nooit bijgetrokken meer. Nee. Oh, kijk dan. Er komen gewoon beesten uit jouw kapsel. Niet. Daar. Beesten. God, ik wil gezeik. Wij zijn klaar met vandaag. Het is 6:30. De paardjes staan weer op stal.
Iris heeft net gaten in de wei dichtgemaakt. Want Guinness die vindt het wel leuk soms om gaten te graven. Dus dat moest even gebeuren. En nou ja, we hebben wel veel gedaan vandaag. Maar het was wel gewoon een... We deden wel gewoon op ons rustige zondagtempo. Ja, dus we hadden ook weer wat leuke dingen te doen. Ja. Niet alleen maar taakstraf. Nee, taakstraf. Nee, we hebben weer wat TikToks gemaakt. En buiten gereden best wel lang. Dus dat was ook wel leuk. En het was heerlijk weer om buiten te zijn. Ja, en ik heb zelfs al een kleine voorproef in de... nieuwe bak. De bak met nieuwe omheining gehad. Maar ja, we gaan... Heb je eerder dan ik? Ja. Maar ja, de bodem was ook echt, lag er heel goed bij. Dus kan niet wachten deze week. Dus we gaan jullie meenemen. En we hopen dat jullie dit een leuke video vonden. En laat het even weten onder de comments of jullie nog iets hebben waarvan je het leuk zou vinden dat we daar een video over maken. Dan gaan we dat doen. Dus, tot volgende keer. Doei.